9, 10. Ik kom niet weg en ze is gezien. Kom hier maar naar mama toe rennen. Kom rennen. Moet mama jou zoeken? Verstop je. Ik kom, wie niet weg is gezien. Ik kom. Oh, daar ben je weer. Rennen, verstop je. Waar ga je verstoppen? Ga maar verstoppen. Waar ben je nou? Quinty, waar ben je dan? Achter de... Waar is je daar? Quinty, waar ben je nou? Bij de bank? Hier! Oh, Quinty, waar ben je? Onder de tafel? Nee, daar! Oh, daar! Mama, stoppen, mama. Quinty, stoppen. Quinty, waar ben je dan? Waar ben je dan gebleven?